Dino Experience voor het eerst in Nederland. Torenspitskerk Kastelenraai weer hersteld. Het is vandaag 30 januari. Dit is het Peel en Maasjournaal. De orde van de Hazekeutel wordt dit jaar uitgereikt aan Huub Thijssen, superverenigingsman van tafeltennisvereniging Red Stars in Venray. Deze orde wordt jaarlijks uitgereikt aan een persoon die zich meer dan 20 jaar belangeloos voor de Venrayse jeugd heeft ingezet. Huub Thijssen is sinds 1970 trainer bij de tafeltennisvereniging. Daarnaast verzorgt hij jeugdclinics, trainingskampen en traint en begeleidt hij de jeugd van Red Stars. Tevens zet hij zich op meerdere fronten in om de sport onder de aandacht van de jeugd te brengen. De uitreiking vindt plaats op vrijdag 28 februari tijdens de carnavalsavond van de Red Stars. In het Limburgse Museum start aanstaande zaterdag een bijzondere expositie. Vandaag werd de laatste hand aan het geheel gelegd. Met behulp van een hijskraan werd vanochtend een model van een Tyrannosaurus Rex voor het museum geplaatst. De 13 meter lange dinosaurus is een van de levensgrote modellen die te zien zijn tijdens de tentoonstelling. Met 900 vierkante meter is het de grootste presentatie ooit in het Limburgs Museum. De komst van deze expositie is dan ook zeer bijzonder. Het is heel verrassend. We waren op zoek naar een grote tentoonstelling die veel publiek zou trekken. We hadden verschillende aanbiedingen uit de hele wereld en hebben uiteindelijk hiervoor gekozen omdat we denken dat dit het publiek het meeste zal aanspreken. Dino Experience reist de wereld rond en is nu voor het eerst in Nederland te zien. Dinosaurussen zijn natuurlijk al lang uitgestorven, maar nog steeds erg populair. Je ziet in kledinglijnen bijvoorbeeld dat er kinderkleding is met dino. De dino is eigenlijk een heel vleesetend monster, kun je wel zeggen. Maar het is ook in deze tijd geworden tot een knuffeldier. Elke samenleving, elke cultuur heeft zijn eigen monsters nodig. In de middeleeuwen was dat een draak of een duivel. En in de 20e eeuw is de dino als een soort van monster geworden, net als King Kong. Dieren die tot de verbeelding spreken. Maar de mensen hebben dat ook eigenlijk als een beeld omgedraaid. Er zijn ook, op een gegeven moment zijn die angstige dieren zijn knuffeldieren geworden. Een klas basisschoolleerlingen kreeg de primeur. Zij mochten als allereerste de tentoonstelling bezoeken. En waren zeer onder de indruk van de veel verschillende dinosaurussen die er te zien waren. Je hebt er met veren, je hebt er met een hele dikke vacht, je hebt er met stekels. Ja. Hoe vond jij het? Leuk. Wat vond je misschien wel het leukste aan de tentoonstelling? Dat ze konden bewegen en dat ze geluiden konden maken. Bewegen en geluiden maken? Maar ze zijn toch dood? Ja, maar ze hebben dat nagemaakt een beetje. Aanstaande zaterdag 1 februari opent de tentoonstelling. Tot en met 26 oktober is de expositie te bezoeken. De VVD heeft het nieuwe bestemmingsplan van Intratuin op de agenda gezet van de Commissie Ruimte op 4 februari. Raadslid John Niesen zet vraagtekens bij de mogelijke uitbreiding op het gebied van sport en leisure. Het perceel van Intratuin bestrijkt een terrein van 6 hectare. Het strekt zich langs de Deurnenseweg uit tot aan sportpark De Wieën. Het nieuwe bestemmingsplan biedt tevens de mogelijkheid om het bouwvlak voor volumineuze detailhandel met 25% te vergroten. De VVD vindt dit een politiek gevoelig onderwerp, gezien de eerdere discussies over detailhandel en groothandel op diverse locaties in Venray. 3 maanden lang keek Kastelenraai tegen een lege kerktop aan. Het kruis, de haan en de bol waren naar beneden gehaald voor reparatie. 28 oktober 2013 zorgde een heftige storm er namelijk voor dat de haan omknakte. Uit veiligheidsoverwegingen werd toen de kerk afgezet en ruim een dag later werden de 3 onderdelen van de kerk gehaald om te repareren. Een tijdelijk gemis voor het dorp. Er waren direct mensen die zeiden die opmerkten van, nou, dan weten we niet hoe het waait, de windrichting. Dus dat werd direct gemist. En als je goed kijkt, dan zie je ook, ja, dat die haan weg is, kruis weg is, die bol weg is. Het is toch echt een gemis. Vanochtend werden de 3 onderdelen met behulp van een hijskraan weer bovenop de kerkspits geplaatst. Eerst het kruis, dan de bol en daarna de haan. Deze haan heeft een symbolische en speciale betekenis voor de kerk. Ja, die roept op tot waakzaamheid. 's Ochtends bij het ochtendgloren, wanneer de zon opkomt, kraait de haan. Dus kondigt het begin van een nieuwe dag aan. Maar ook bijbels gezien, in het lijdensverhaal van Jezus komt een haan voor.
Petrus, een van de 12 leerlingen van Jezus, verloochent Jezus. En dat wordt al voorspeld door de Heer. Voordat de haan kraait, zul je mij 3 maal verloochend hebben. En als die haan kraait, op dat moment komt hij tot inkeer. Begint hij te huilen, is hij bedroefd. Ja, ik ben niet voor hem uitgekomen. En dat gevaar bestaat altijd weer opnieuw. Van de buitenkant is het niet te zien, maar de bol verbergt iets speciaals. Een koker die in 1994 erin is geplaatst als tijdscapsule. En die tijdcapsule die bevat een oorkonde een protocol moet ik zeggen, van de restauratie in 1994 van de kerk. En bij die restauratie is ook het kruis en de bol en de haan gerestaureerd. En in dat protocol is de restauratie vastgelegd in de tijd. Dus wie de restauratie heeft uitgevoerd, wie de kerkbestuursleden waren. Er staat onder andere in dat Beatrix een koningin was, etc. Henk heeft nu een nieuwe oorkonde gemaakt van deze restauratie. Samen met de foto van de omgeknakte haan is deze vandaag in de bol op de kerktoren geplaatst. Tot zover dit Peel en Maas journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 's avonds 6 uur. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht gaat het licht vriezen. Morgen overdag is het droog en vrij zonnig weer. Er is wat sluierbewolking die in de namiddag dikker wordt. De temperatuur komt uit op zo'n 6 graden. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot morgen.